Isabel dan komiti Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Isabel sama kadia Umbodi ni masa Isabel sama kadia Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Itali condescende Umbodi ni masa Itali condescende fue Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Isabel mama kakone Umbodi ni masa Isabel mama kakone Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Isabel sama kalio Umbodi ni masa Isabel sama kalio ba Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Isabel mawinario Umbodi ni masa Isabel mawinario Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Isabel matawayo Umbodi ni masa Isabel matawayo ba Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Ainge ide kwitisana Umbodi ni masa Ainge Isabel kwitibiyo Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Isabel pamakayo Umbodi ni masa Isabel pamakayo ba Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Isabel sana kone Umbodi ni masa Isabel sana kone Umbodi ni masa Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Ainge Umborido Ikari goliba Kakule nangobe Uiso jade Isabel igoliba Kakule nangobe Uiso jade Ainge igoliba Goedemiddag volgers. Goedemiddag Sranan. Goedemiddag buitenland Sranan. Wat Allah zei. Ik ben er weer op een lekkere eetdag waar de Mohammedanen in Suriname vrede lieven. Ja? Voor mij dat ze Sranan ook kan libi makandra so sweetie en iwan so een sweet kondre. Jammer tak op lockdown. Ala say na lockdown. Si trama regeert op Facebook. Nanga minister. Ja, allemaal aben deel voor regeren ja. Iedereen is een deel. En iedereen doet zijn zegje op Facebook of op YouTube. En we proberen die spantori de ja balu
Aruba. Oh ja, wie is er naar Aruba? Wie is er naar Spanje? Wie is er naar Nederland? Wan schwit bakana, wan schwit neti. Vooral naar Holland en de Europa, Kondre, België. Ja, Spantori de. En nu sabi tak mi no tak fra. Met taki na papira gedocumenteerd in het Nederlands gezegd. Ik praat gedocumenteerd. Maar volgens mij gaat dat ding het item, want eigenlijk ben ik consonde. Maar ja, het is nou Friday en ik ben vroeg aan het chirok of me. En de volgers bij zijn ook een beetje. Hoe weet je het weer volgers? Maar mijn lobono. Volgers. Eigenlijk mijn loptak over wat tori. Maar mi eerlijk not in alles aan de want min heb 10. Ik heb het eerder gezegd. Ik heb geen 10 schone vingers. Maar ik probeer 8 schone vingers te hebben. Want if je hebt 5 dan moet dat wat ik faya. Isabi, volgens mij, smaak denken, of tenminste, contact het trafasi. De man zei doe politiek. Dus man zei, hij denkt, hoor volk voor de gek. De denkt dat ik niet doen ja zo. Hij want bespreek de man. Hij want de man, Fanny, wat de man senwa sangim kong. En dan heb ik het over corona. Met tijga man toe. Met ik moet pick it up een van de programma's voor mij. Want volgens in Sapsepsa. Me hoor zijn gescheiden. Junami mati. Of junami omo. Of junami brada. Of junami sa. Maar if me tak politiek. Dan mina trobis mayu. Deze winter nou een sweetie man. Maar deze winter. Dat je raakt. Want volgens mij in een massa hoort zijn gescheiden. Deze winter zijn we toe. Smasa e hemel maar op. Terecht, amag. Mama wat ik wa kik. Tapa heersani. Wel deze winter, if je te want ik wa kik. En mi de bezig ja zo serieus. En mi no kom bespreek je jara deze winter. Maar mi want tegen de volgers me. If mi de fout bezig en mi tak was aan fout. Mek de volgers tegen me. En dus maar zij hemel je op. Want toen zij zin gim kom. Dan mag hemel je op. Ja. Maar mi nes don ja. Voor pest any DC. Of voor pest any. Suma zij doet politiek. Mi is don. Nanga mi energie, nanga san natuur egi ma krakti. Deze winter. Voor de eye-opener voor Luku. Sawe do. 45 jaar langer. U de bezig naar ons refi. 45 jaar langer. Dan we tak voor de wetman. Sade ma lip ab bakajuno. Maar volgens mij. Luku schreef toe. If u wani. Cha. Change kom in uw denken alvast. Nanganes masa we hoor voor de gek go stem. Ano mi. Chales ma go stem ete. En if you want suku trobi nangami. En is op mi achtergrond. Motegi wansa niera. No suku trobi nangamiera. No suku trobi nangamiera deze winter. You must show me your motion. Show me like jongu they say. Tak sami tegen you, je doing. Wat enough wacht dit op een minister voor Financiën. You enough wacht dit op een minister voor Openbare Werken.
Fuchara change is maar denken in je district. En na alle deze met taki. Want je herhaalt je met alle lezen. Kijk naar Kopenhamenstraat. Kijk naar Highway. Kijk naar Nikeri. Is je met potwans naar Nikeri toch? Is je van deze met een brief snel. Asen die alle de boeren toch? Dus dat wat taki, ten ne warai taki. En ten je pick up. Dat deze pick up to dat doen. Inoshi taksa minister Financiën doet. Nona breaking news, directeur weg bij Financiën. Met taking. Dus deze winter, if je app me tak je want to probleem pe mika app you. Maar no app me, voor tek wa kidnap tap want to sma, ay begeister you. Dat na je probleem. If des maar dat brainy, dan make de luku you. De mag begeister you, is terecht. Maar me disi ano bella lekker. Voor no wa goddamn it sma. Zij doet politiek. U mag sap dat die. Voor no sap me, u no doing. Era deze winter. Maar solisi, we te kasa lekwa kick voor me. Maar te je taksan je app mi sap say app mi era. Mi no go put app ta Facebook, maar no chinengere. Mi abena nga wisranang. Nga wisranang. Na yup sa president pot you. You must sorry you president tak you mas chare waka. Want president ek wasara maka. Miere. Inis de mai lokri saramaka, de mai diki saramaka, mere podium ek meka saramaka. So te president ek go wan district, dat de mai lokri ma district. Tak? Want ready mata muspot ki president. Sol president we roko ki today no mo. Dat nou een mentaliteit voor de meeste burgervaders en burgersmoeders. Terwijl je president ek kom. De man denkt dat nou een soort man ek kom om doe rokkolek burgervader en burgermoeder. En het president ek kom naar een vice-president om longo do sani. Om doe altijd sani. En met desma van district tak over you. Tak no. Deze disi, deze dati, deze van Paramaribo, deze van Coroni, de mij change kom. Manus don't heb me laulos honey, leks mij hemel you. Het brengt me nergens naartoe. Toch? Biggie you schrijven, biggie time change. Want in mijn tijd dat ik 1000 kokosstikken of 100.000 kokosstikken give me. Dat show me your motion, dat je beweegt des maar daarbij, voor me kokos matte Jimmy. Dat je moet bewegen des maar daarbij, met de kokos hang, plantjes. De standaard in contact gaan mee, if you exporteer. Maar no kan gaan hangen bengis aan hem tapu. Anders moet klei je uit. Toch? Politiek. Maar mine gonas maar privé. Dus tapangami. Tapangami. Is je van mij piki toch? Want mine mekwas do programma dat moko takanga you. Mio tegi mi volgers. Mo tegi wisranang. Dai sapsa metaki. Mi ano ponki era. En mi no vrede no wan goddamn sma. I mag sabi. Dai kapoto me manda pe tak yo barricade. Koluku ek mop sasa yo madu. Show me your motion. Era? No make me wear me blaka handschoen era man. No make me wear me blaka handschoen. Want u denkt tak na popos don jaso. U sapsa we tak hier nga sawe do era. U tapangami. If you are app me for app me, na you sak. Maar no dolek chimboy na nga mi era. O man wat chimbo if no man. Ja. Mensen. Weet je. Alasa no na Poki. Diana Poki. Diana Poki. Mi no wat tak voeren over Diana Poki. Wat is sabi een president. Wat we respecten president. En een president Feni. Ama pot nono de. Wat soort. Wat raad nou of bestuur binnen Sapsana. Of een commissie nou. Alles is commissie dit, commissie dat.
Ik heb het helemaal met mijn broer aan de van voor de man zeggen. Ik ben gewoon, ik word er gewoon dronken, ik drink geen soep en ik word dronken van al die dingen. Maar goed. Maar tegen dat je tak maar goed, maar na mi soort bevredigingswoord. Dus dan maar onderzoek die aan een pokkie. Nou, alles wat zijn hem op. Alles wat papier hem op. Maar mo farasu nu. En mo soru aan toesani. Maar sami wat tegi a commissie. Zijn onderzoek pokkie. Commissie. Want de commissie sa president pot toe. Miscreen dat toe. Ik heb ze ook gescreend. Maar ik kom weer erop terug. Commissie zijn onderzoek die aan het pokie. Is op zo'n onderzoek toe. Want ook bij een onderzoek. Dat meer ook kwam aan toe zijn. En dat was krekie. Was krekie. Om onderzoek. Sma antidateer. De stukken voor grondinspectie. In onderzoek. Om een stukken naar grondinspectie. Ano voor wagrong. Ano voor toegrong. Dat de man chibride stuk. Is mannen bij op kopie. Dan de man bij last den grond. Om onderzoek. Dat wat u stukken is op jouw basisstuk dat de minister teken. De directeur voor domein teken. Commissie. In onderzoek dat om een stuk zijn minister nog teken. Dat wat directeur teken. En de grond geven uit. Onderzoek. Dat om onderzoek. Om onderzoek toe van bepaalde stukken schrijf in een glis. Wat is dat chucha? Daar uit een cirkel hij zit het op. Maar terwijl in een cirkel hij doet moeilijk. Dan hij maar draaien om dat directeur heeft overdappen. Want zogenaamd minister teken een stuk. Dat we afschrijf. Het directeur heeft teken. Commissie. Go onderzoek. Dan zoeken dat stuk. Per minister teken toe. If je vindt dat stuk. Je noemt een stuk van directeur wang. Op een stuk van. Op beschikking van minister teken. Teken. En if je onderzoek morgen. Dat je gelees. Sinds de minister is dom. Om een stichting. Om een NV. Borominister schrijf in nachtlis. Goluku. En in mijn lei, dat kan je een fake mitaki. Mijn onderzoek dat ook toe. Mijn onderzoek die aan Pokiwang, aan minister, aan de Siximum, in onderzoek alle de 10 jaar. Want if me contactie dadelijk, dan moet ik over de 11 jaar, toch? Dan moet ik alle deze aan een bewijs. Wat zou je doen? Hoe onderzoek er ook geen bij? President laat alles onderzoeken. Je hebt een commissie, toch? Maar je moet ze goed laten onderzoeken. Geen, niet speciaal concessie waar een vonnis is, de offering met wat op papier op Facebook. Met je wat toe man. Meneer Bribi in Rommel, te mijn onderzoek gedocumenteerd met Abilukuja. Gedocumenteerd. Mine job op vonnis, mijn bel minister en mijn teken. Mine onderzoek, dat soort onderzoek dat hij. Dus onderzoekcommissie ROGB. Onderzoek. Tegenbouw onderzoek, Micha verklaren. Dat mij ook kan aan mijn onderzoek. Dan moet sorry voor onderzoek boom of voor onderzoek fout. Met tegenbouw onderzoek toch. Met nakwapje heen. Toch? Om goed terug.
En in actie de stukken ze schrijft in, na glis, na afschrijf voor de directeur. Per de stukken van minister, dus aan minister teken. Dat we onderzoek doen. Koluke voor Saba systeem. Dat mi ook aan mijn systeem pe was kreki sami sabi. Was kreki sami sabi sami a systeem sami creëren dat pe. Maar zo no. Nu kan een paar mensen gaan vragen van de toppers. Ik heb ze bewezen keertje van de vorige regering of Harami Kango. Dus, minotak tumsi voeren over Diana Poki. Tereng maar bij onderzoekvolgers wie Sranan. Dan mi opiki. Dan mo soru aan toesani. En dan mo poteng. Tap mi page alle documenten. Taki ailuku. Yo, volgers wie Sranan. Zij zat op LVV. Dus jere no. Japan Sibop garnaal dapper. Dus als ik alleen over LVV begin na te denken, en ik begin praxeer LVV meer in de span. Ik heb voor het, dus LVV bestaan om een jarig ba. Wamasa bij de onderminister in de jaren 80. Die man is een hart en nieren NDP. Volgens mij, als hij speelt NDP, of hij speelt dat. Maar goed, die karma is met Lipji eng. Maar agers taki, wang bellen lekker voor een minister, een vorige minister. No atron bellen lekker voor een minister die zie. Hij bepaalt op LVV. En president in actie heeft zet op LVV. Want internationaal. Dat maar lafuno era. Je puro directeur landbouwkundig onderzoek. BIPAP. Je puro hoofdplantenbescherming mevrouw Yankee. Je puro mevrouw Van Dijk of meneer Van Dijk. Of mevrouw Van Dijk. Wat? Hebben jullie wat tegen vrouwen? Moeten alleen maar vrouwen weggehaald worden? Overal? Is dat het nieuw politiek? Is het een van de P? Met volg wat comedian? Ik heb de waarheid gesproken. Al die P's van alle partijen klopt nu toch? Dat komt uit toch? Alles Madisi. Ze zijn bekend bij internationale organisaties. En men kiest een mail voor een Franse organisatie. Dat zegt ze in Sranan. En zegt ze naar een minister die zie. Een minister, je weet het. Je kan het ook beamen. Want ik heb met een taal, één of twee taal met me organisatie. Want ik wilde je niet alles. Je weet het internationaal. Minister, LVV. Dat maar sap me internationaal. Want mi cholo man konja. Dat maar mail met accept sa minister. If na sibop karnala yanyang. Of na sabana sarasara yanyang. Of na liba kuyanyang. Dan wat dame, sana beleid adviseer dan bellen lekker view. Voorzitter van Wiuma, Sranan, directeur van SUFEP, NV, en directeur daar en voorzitter daar.
Maar, minister, iemand tegen president staat toch is maar minister. Juna minister? Of een dame na minister? Of een dame delegeer? Of kan je nooit eens een broeku? Want een vrouw en la unso? Na PP en la unso? Uno maar met beleid? Na LVV? Om met boeren zongen? Samiocha? Mocharu gwa lanti gwa krutoso? Mida bezig en verzamel alles aan. Wat u denkt dat ik me vergiet? Want na corona, alles aan heeft vertraagd. Dan moet je afspraak maken, dan moet je mailen, alles soort, joh. Huh? De minister de bezig naar een sale, naar een eigen bedrijf, naar Mona. Huh? Alle boten, alle de botten. Huh? Zij sa. Alles is buiten. Mr. Seabob, everything is outside. National, international weten ze allemaal waarmee je bezig bent. Alle de Seabob, de vergunning moest gaan naar oma. Of naar Mona of een karabedrijf. Je snap je, alles wat geweldig naar Mona. Huh? Minister LVV zegt sa. Mesu arkiwa pisi jara. Dalam kira tak tamitaki. Dan u arkiwa minuut. Toch? Sa president be beloven nu. Maar herhaling. Ongeveer 5% Arki. van de Surinaamse samenleving die een opleiding heeft van HBO en hoger. In de diaspora gemeenschap hebben we 45% wat HBO en hoger heeft. Zie daar, dat je kapitaal hebt, human capital, kader, om alle problemen in Suriname op te lossen. Waardoor je niet eens naar IMF hoeft te gaan, of dat je niet eens naar een ander land hoeft te gaan voor het vragen van bijstand. Maar IMF is al hier. Ja, dus als wij in de regering zouden zitten, meneer Pinas, de IMF no besa kon. Wij hadden andere opties, we hadden betere opties. We hebben internationale netwerken. We hebben toegang tot internationaal kapitaal. We hebben vertrouwen. Weet u wat het betekent? Als wij in de regering zouden zitten met zoveel vertrouwen, zou je capital krijgen. Private kapitaal, equity capital van ondernemers die hier zouden investeren. Met jouw kapitaal van Surinamers, joint investment, win-win. Ongeveer 5%. Weer kom je drie wat je wat rara. Want if Jimmy no ben de, kom je bij dede. If Jimmy no ben de, mi ben dede. Hoe je het ook? Opleidingen. President, you have dus hier no. If me luku de benoemingen. Eerlijk hoor. VAP heeft geen kaders. NDP heeft geen, NPS heeft geen kaders. Partijloe heeft geen kaders. Ja toch? ABOP heeft geen kaders. Alleen top van ABOP, alleen top van VAP, alleen top van NPS, alleen top van Partijloe zijn er Superman en Superwomans. Want één persoon op 60 job. Was maar op 3 job. Was maar op 3 functie. We hebben Sranan wang. Ufale. Sranan wang. Dus mina businesser of businesswaar. Prenoep. Mi dat zo geweldig. Tak mina commissie dipi, mina commissie dape, mina commissie disi, mina commissie dape. Plus, mi op een bedrijf naar Holland, mi op 3 bedrijf naar Holland. Plus, mi op bedrijf ja, mi inkoop go to ja, alles soort sani. Dus amap
12 of 13 bedrijven. Wat aantal komt dat zo. En plus binnen dat bijna 10 festivals zijn toch president. Want VAP na kader. Abab na kader. Pachalu na kader. En in normaal gebruik de boeman. Niet die chaprahas van NDP. In normaal gebruik de boeman van NDP. Want zijn NDP'ers. Zijn NDP'ers. Maar je gebruikt wel de chaprahas. Sabe dat NDP. Sa broko NDP bijna. Dat je gebruikt wel. En de sem chaprahas. De man die om een beweging heeft. Dat is maar je zoekt flauw, president. Dus al die mensen van jou, ja toch, zijn superman en superwoman. De man moro, dus de man intelligent zodanig. Dat kan tribong. Kan het tamara mo bijinji broemchi. Zo vallen de man vide. Ja toch, want de man kan tribong toch. De man gi broemchi. Look bude no gi paars broemchi, hè. Want oranje broemchi no kom oro. In voorzetta, president zei je doen. Want against daki. No, mi no taka disete. Dis mo horgi tradisi. Against daki. Want to smaf you talk. De man a superman. Superwoman. Lekwa ya wanda pe. Wa minister fu HI. Da? Wa minister fu HI. Here no. Minister Walden. We hebben $10 miljoen gehad. Ja, en we gaan de landbouwers, we gaan kijken om het ook in pakket te zetten hoor. Want die dollar is 1 op 14. Ja, de situatie, alles is naar boven gegaan. Dus we kunnen rekening houden, weet je. En dan gaan we kijken. Maar intussen is benzine weer verhoogd hoor. En die dollar gaat 12 worden hoor. Minister Walden. Ik weet niet wie respect voor je heeft. Maar man is naar respect gegeven. Want je legt alleen maar koeterwals uit. Je legt alleen maar tjatjaprut uit. Ja toch? Je legt alleen maar kwakwa en kwekwe uit. Want je weet geen moer over HI. Wanneer je goed wel bent. Want je neemt een oma van 70 jaar in dienst als secretaresse. Al die studenten van universiteit. Al die studenten van IMIO. Wanneer komen ze? Wanneer krijgen ze een brek? Hoeveel mensen hebben jullie weer in dienst genomen? Regeringsantokkie? En wie hebben jullie weer in dienst genomen? Maar wat de oma in dienst genomen. Secretaresse. En je wil de jongeren leren. Want om je de jongen moest take over. Wie Sranan. Jongeren met baron ho. Unap join op away geef me. Unap join. Jongeren. Isi saipsa. Was 70-jarige. Na secretaresse. Na minister Walden. En president. Wanneer ga je daar een commissie zetten? Om daar te onderzoeken. 1. Er is een ziekeling daar. Mevrouw Schön. Dan neemt ze waar. Oh, hij dat deed. Dan is ze vervoer. Want ze moet met een chanjong naar huis gaan. En ze wordt goed betaald. Een beleidadviseur die geen beleid kan maken. Schön. En iedereen zie je als paarse. Want je ziet iedereen als NDP. Wat hebben ze met jou gedaan, mevrouw Schön? Want je bent een van de waardeloosste mensen daar. Je kan niet eens dienst waarnemen. Je bent gewoon een lulmeier. Je zet iedereen daarop te fokken bij HI. Je zet mensen daarop te fokken. Wat interesseert het me als de persoon NDP is, of VAP is, of Perchelo is, of Apapper is, of Bepper is. Je moet dat werk goed doen. Het interesseert me geen mooi wie je bent.
Maar de hele dag ben je bezig. Je weet, ik had eerder bijna zo'n gezicht getrapt daar toch. Even meer wat ik een keertje daar heb gedaan. Want die lulden ook aanpoppers. Toen de tijd. Ik heb bijna zo kapot daar gemaakt. Want hij lulde die aanpoppers. Informeer over mij daar bij HI. Dan zit je nu en die peers te lullen. Want je wil ze met ontslag sturen. Want je maakt zo'n leven zuur. Want anderen komen met zogenaamde coronavirus. Zit alles soort fake rotzooi daaruit te halen. Scheld mensen uit. Je kosisma. In een respectje libisma. Net zoals je een daar. Die boedoe. Vraag hem. Als hij nog daar lult. Die maakt ook. Zelfs als Abob. Leven zuur daar. Want hij was NDP'er. Want hij houdt het een ketchup op een ministerie. Ik ben NDP'er, ik ben Abopper. Het is toch voorbij? We zijn toch allemaal Surinamers? Of niet? Elke keer hetzelfde gelul met jullie. Daar ga je nooit van komen. Vraag aan de minister. Per Sanjongde, San Mastrafing en Rijlever Groento. En elke week moet er getankt worden. Alla wiki. Mama Nisa jong. En vrouw komt met Nisa Trial. En ze krijgt daggelden. Ja, wie Sranan? Dat gebeurt op het ministerie van HI. President zet daar ook een team om onder te zoeken. Want wij mensen die belasting betalen. Mensen die Red Suriname hebben gestemd. Hebben niet daarvoor gestemd. Dus de man stemt. Dat een man, hij teka wagi, hij teka 700 SRD à la wiki. Want dat moet, want ik ben minister, ik ben vrouw van mijn man. En ik kom met mijn eigen auto en ik tank elke week en ik neem dienstgelden, want ik moet betaald worden. Maar je laat die auto, ze moest doen laat die roko, dan je masra. En dan mijn lever groen toe. Tijd heeft mijn leen. Dan neem ik mijn woorden terug. De minister heeft gezegd dat wat ik hier zeg niet waar is. Hoor, mensen, ik neem mijn woorden terug, hoor. Hoor, minister. President, Saip Sadrape. Wa auto. Da ala de broko auto we libgi HI. Da we tek de bubu auto. Da roko moest doen naar HI. Maar allemaal er rijden naar Sayong dape. Want iedereen wil een auto van de staat rijden. Saka unu. Nadat we gaan redden, Sranan. Wis was unu. Na zo gaan redden Suriname. Het deed we denken. Want hier wiki 2600 golu. Dat smaakt jij pina. Smaakt hem op 100 golu in de zakka. Dat unai denken alle wiki 7 of 500, 800 golu. Je gaat albina. Kas na money, je poet bijna 3 voor de zo'n van kas. Wat je moet daar zijn, opening van Elektra of weg, weet ik hoeveel. Alleen maar showprojecten. Schaamteloos zijn jullie. Schaamteloos. Dus president, onderzoek dat toe. Onderzoek alle de bejaarden. Zijn wat de ministers weer pot tap post. Hoe denk dat ik sabi? Dat je een schön. Zomaar je beschuldigt mevrouw Asroef. En mevrouw Sowie Kromo. Zomaar. Mensen werken daar. Dat heb je een paar ziekelingen die dat daar frustreerd weer. Want je had een boedo, nu heb je een schön. Van een andere zieke naar een andere coronavirus weer. Van mij heb jij die corona. Dat is Chamigua rechter. Chamigua rechter. Want je loopt pas spreeks maar dat toch? Je denkt dat mensen op zeggen, ahi. Alla prespe wakaha ime sabi. Wala mala. Ano tide, ano SD. Accident 6. Ha idena onafhankelijkheid hotel dat is sectorari keer bede.
met de verbonden aan HI. Dai sabi era sheng, wat je na papa kasje play dape. Hoor, speel karansa van die andere. Je bent een vrouwspersoon. Je sabi toch? Maar nog, jong. Fuck geen mensen leven op daar. Doe je ding. Je bent beleidsadviseur, maak beleid. Toch? Maak voedsel eetbaar. En niet als een leeg hoofd. Dingen zeggen van, jullie gaan fruit en groenten ook betaalbaar maken. Hoe? Waar? Wat is het beleid? Je minister van LVV kan geen moer doen. Dan ga jij HI van iets kunnen doen. Wat? Ga je die landbouwers geld geven? Ga je ze compenseren? 100%? Ga je dat doen? Hey. Kan wel papakas santas matapu jongen. Zo papakas aan we kom. Alleen maar papakas. Alleen maar papakas. Regering. Ay boy, regering. Isabi, volgens Sranan. Zo'n sweet kondre wel libi. Je jere oorlog dape. Da jere dape tra kondre. Wat tra geloof, even wat tra geloof. Zo'n sweet kondre jong. Zo'n Sranan jong. En we tanfen die posities. We tanfen die grondtapsani. Maar waarde van een libisma 500.000. 45 jaar onafhankelijkheid. Of 46 jaar. We gaan no de. We kosten wet man. Want de hele dag willen witte mensen uitschelden. Maar volgens mij, ons redt nou Iggy vernietigers. Dat zetten jullie witte mensen uit te schelden. Nederland uit te schelden. Ons redt en vernietigt ons revi. Politiek verzikking. En sabi vindt zo laggy. En die is de laatste one samotaki. Isabi Patrick Kenson huistop. En daarmee zeg je ideologie voor Abab naar bijna die NDP. Te je echt groot in politiek. En te je eerlijk in politiek. En ano ala politiek maar eerlijk met tak. En toen like pamitak me op IT. Kan je sebi. Vinger. Schone vingers. Mina heb 10 schone vingers. Patrick Kuizenhuis heeft ook 10 schone vingers. Maar kan de IT. En net zo de een kering tijdens verkiezing. De een brokama. Maar mina bij dat op Facebook eten. Maar bos kopu sami sengi wat toe man. De man begrijpt. Agestaki NDP, Patrick Kuizenhuis was al NDP'er in de jongere jaren. Amang gwa NPS om wat toe man. Om heuvel na ete wat toe man amang gwefu NDP amang gwa NPS. Maar gestak tewa mai gro. Tewa man eerlijk. Ja toch? Waman sabe de ook toe. Heeft ook geen 10 schone vingers. Hugo Yabini. De bon kirama politiek. Want amabe fenwa, abe fight one fight. Me karwa tune junu. Da massa de chaprahas voor de politiek. Me gebruiken ze voor minister Agaibersi. De chaprahas. En wat vernietigt de man die zie. En hetzelfde gebeurt ook met Diana Poki. Mi hoop met begi en natuur. Mek de man onderzoek boom. Want te was mama op uit wat trappartij kom. Mek je partij. En grow je partij like Patrick Kenson. En dat heeft Diana Poki ook gedaan. Want men is bang. Dat Diana Poki. Awe kom moro bigi. Daarvoor is mijn bang politiek. Dat rancune. Voor de chaprahas. De man zijn menen aan volgen. De man zei doe alsof. En menen aan volgen. De man aan de 3 agenda aan de 3 versie. Want vrouw raakt naar tapu. Maar ik heb geen moer te maken met chocolade Mars.
Isabi toch? Jullie zijn oneerlijk. En uno bel mi moro. Mi kan tegen uno. Want anta man op takanga mi moro. Uno actie mi donatie moro. Want mi no doneer san so. Uno actie mi met taketi de openlijk. Mi kan gaan wisselen naar beweging. En met zorgen. Dat allemaal van een kans. If een beweging grow. Go niet verkiezen. Dat u mag sabi. Is het dat wisselen naar abno aan peto. Lek van man takit ik P. VHP. ABP. NDPP. Is dat het PLP. Huh? BEP. Maar ik maak voor BEP, want ik vind net zo BEP eten. Van mij amatwa kan houden, behouden PV eten. Maar de rest, dan gaan de P. Na pitcha patcha pucha patcha patcha. Na patcha. Wisrana na P. Wisrana alasani. Is je voor met de vrouw van dat toch? Is je voor een sibab voor om een vrouw toch? Om een vrouw. Want pelle lekster voor een minister. Wat trapos kopu mo junu. En met de bezig kom je hoop dat naar fake news. Kom je hoping. Volgens wie Sranan. Isabi. Pesmoko de. Dat wat ik chief fayade. Miere in de wandelgangen. Dat de man de bezig is in centrale markt. Die want to kapitalisten chaprahas. Sa ebroka kondre dis toe. Daarom dat de man gaat op de voetbalvelden. Mensen van de markt, zij verdienen money. De bedrijven dat zij wonen, zij verdienen money. Saramakastra, zij verdienen money. Miera. Mi hoop dat na fake news era. Want wat toen de hype voor bij woyo. Amora bigi woyo of Caribis gebi. En plus, u investeer aan money in a bigi woyo. Meka de want trots ki Sranan, pe alamay go social dape, yato nuna corona ano man, ma woyo ka opera. A woyo ka opo. Wat tra fake news sa mi here, me kada sa fake news, mi voorzichtig. Mi de wan locatie, en wa mai taki, ay Taiwan tramang. Tak ika chade resifiko era. Mi awang organa minister akay bersing. Metek ama sabi to ting 50%. Me seta money ondernemers. En es masa mus kis money flanti. If you kiss money flanti, no brib de san famang. No brib de san fuan tumara. If you want to kan bel go na ministeri, mekwa asprak. Maar no meks man lau unu ondernemers dan as man muskis money. En if you do rokoboom en eerlijk, ina no ama van odo mek de man set tak yo chis money ara. Wat we ala tapa fel, heet de yere. Minister Akaiber si ay ta manami matito. Fawaka sa seti. Maar sabi tak 50%. 20% era. Dus if you kies 1 miljoen, im jama 200 dusung. If you kies 100,000, I might take 30 dusung. Mi sheng en mi yere, nanga mi egi. Yesi. Mi kies gross king. En die man zegt dat gewoon. Aan mijn kara minister nee gewoon. En je zegt, meneer beschuldig minister zomaar. En mi ab mi netwerk. Maar minister no sabama di sara. Minister no sabama di si. Maar mi wat tegi samwagi. De ondernemers sa muskis money.
schrijf een briefje, go naar financiële familie, netjes. De minister epik je netjes toe. Want een pikje mijn bedrijf, toe bedrijf me vaarlijk netjes. Dat mag ik wel meegeven. En dan mag pikje me dat jaren nog, no de no man, maar zo aan dat kan de wel lukken. Dus, ondernemers, kleine ondernemers, weet dat ik pikje waren. Maar trouwens, kies om mijn money, ze no doen roko schreefie. Is dat toch? Sabito. En de mate suku ala de monik ba. Ik zou mijn roko no doen voor een aantal aannemers. En de man kies money ook toe. Dus mijn actieminister, ga je bezien. Ik denk dat je ook een commissie moet zetten als de president hoor, om dat te onderzoeken. Anders ga je 2 keer betalen. En voorzichtig met valse reçus. Want dat is ook daar denk ik hoor. Is fake nieuws hoor minister. Is fake nieuws. Want in de tijd van Hildenberg hadden we heel mooi toch, de maaspoering. En Hildenberg kon het controleren met Weinerman. Ik had het ontwikkeld toch. Je kan mevrouw Weinerman vragen. Dat ga je zelf zien minister. Maar ja, er is een andere wind gekomen, dus de maaspoering. Want de maas is zwaar gecontroleerd op het systeem. Dus, uno taxan zomaar. Van minister Fout Motakke, van minister Edubo Motakke toe. Als dan IMF, dat houdt me nog bezig. Ik had jullie allemaal gewaarschuwd dat dat koersbogwa 2 tot de 50. Alle de man tak sami ben lauw, tak na kuye lauw. Teki eigenlijk pa koers ego. We produceren niets. En de minister van HI en LVV en ROGB Samus stimuleer a productie. Ja, waar ruimt. Hé, wacht ie. Wat staat er een minister van? Of na money amaya, ruimtelijke orde en milieu. Rom. Een minister dat dit, of een ministerie doet op. Volgens wie Sranan, hoe tegen je me nou? Wat kan je me nou man begrijpen, joh? Bestaat die ministerie nog, volgers? Ministerie van Ruimtelijke Ordening. Voor mij nee, bestaat morele. Want mij is niks van ministerie. Smij pina. Een lockdown zijn is brokken om mijn bedrijf. Een lockdown is brokken om mijn bedrijf, minister. Libis ma koppig. Libis ma 4 face. Maar luku se ipsa. Luku se ipsa. If you want to change kon. Ik doe mijn bijdrage volgers. Met Luku se ipsa, want mijn streek was streek red Suriname. Ja? Mijn streek was streek red Suriname. En sa mi lop arki wan poku modrewa laatste poku juno. Dan mo tapanga poku isi tu. Meku arki even. Anomi taki. Dan de man Fred Suriname taki. Mota herhalen wat Sanjunu. We zijn bijna aan een jaar. Een jaar in Gokba. Dus we hebben nu. Het is 3 jaar. Want dadelijk verkiezingen komen. Volgens wie is er een volg. Hij gaat snel.
Hij gaat sneller. En natuur hij zit en zo. Hoe denkt dat we zitten? En natuur hij zitten. Volgers, ik wil iedereen bedanken. De man zei volg me, de man zei kost me. Ja, want de man had me bedankt toen ik de bijdrage. De man zei karmi tak met tak walosani, maar tangano alasan ko uit. Hera de man zei kost me, alasan eko uit. En ala de deze. Uno wachti president. Uno wachti minister. Want u kan creëren en voor mij kan creëren. Ja? Dus, u doet best, volgers. Volgers, blijven deze video sharen. Like een video toe. Hoop dat ik natuurlijk maar karakter academico zonde baka. Maar blijf volgen. Blijf kritisch. Want u doet wang. If u de kritisch en u power strefi. Dan kan ik wie Sranan. U kan ik one Lobie. U kan ik one Sranan. Dat is wat ik kan taki. Mina wan die hard Sranan man. Mina no wan sa ne leg uit. Dat is wat mij doen. Ik tak bepaalde sani. Me e pura ma wel. Want mina manga racisme. Want mina jamelibi. Jamichi otang libi na jamichi mus gro lek fa wisranang omef de chi mus gro na yanja mi sorgu tak mi fight one fight en u power me u share me makes ma arki me en was man lop arki sa metak mi netak boom me a culpa era voor de Mohammedaanse broeders Eid Mubarak. En ik ga hiermee afsluiten. Assalamu alaikum, assalam. Eid ka hai yaro ye paya. Alleen in Suriname hoor. Politiek houdt ons gescheiden. Mubarak Eid Mubarak. Smaka temi isot gron tapu kalipso switi lek Sranan. Mi waka ala gron tapu bayara. Sranan switi. Hindu Muslim, ya sama taki. Mubarak Eid Mubarak. Zo volgers, je hebt het gehoord. We zijn allemaal broeders en zusters. Una wisranang. En hiermee ga ik beëindigen. Ciao ciao. Ja, Lobie. Lobus Revi. Ja.